Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Pokémon X, de Avatarlog, samen met Sander van Gaming SB. Hallo mensen, ik heb een mededeling. Oh jee. Ik ga echt shoot met team doen. Voor Fletchling. En nu denk je misschien, maar is dat niet je flying type? Ja, maar luister. Die krijgt Charmander ook uiteindelijk, als hij Charizard wordt, dus ja. Eerlijk gezegd vind ik dat een super slimme keuze. Ik heb inderdaad Firom, een Pidgey en Pikachu verloren. Ah. Ja. Dat is ook op zich nog best netjes, dat is ook nog niet heel veel. Nee, maar die Pikachu deed gewoon pijn omdat het een van de weinige electric type is die je in het begin kunt krijgen vaak. Ja, snap ik. Maar ik heb nu een next shoe, dat is ook goed. Maar ik weet nu niet welke kant ik op moet. Oké, je moet strength hebben. Je hoeft strength niet te hebben. Je moet zeg maar de grot weer uitlopen en dan naar beneden lopen. En dan aan de beneden heb je zeg maar nog een andere ingang. En die beneden. Moet je hebben. Oh, hier is ook nog een hele route, jongen. Kijk, dit verklaart een hoop. Ik dacht al, als ik mijn route zou doen, dan moest ik inderdaad strength hebben, maar dat hoeft dus helemaal niet. Nee. Oh, dit is ook helemaal gewoon een rechte lijn. That's it. Dat vrouwke, dat hield je Pokémon's eventueel. Oh ja, nee, ik ben net helemaal teruggelopen en weer terug. Ah, je ging toch terug je Pokémon's zetje. Ja, daarom. Dus, en als je de grot uitloopt, dan kan je daar zeg maar Bagon vangen. Oh, nou, kijk of het in de eerste... En de eerste ding lukt. Het is een Spoink. Dat is Psychic. Die mag jij. Ja, maar ik heb hem... Je bent daar vast heel blij mee. Ik ben hem niet tegengekomen, dus ik heb hem ook niet gevangen. En ik heb echt zoveel Pokémon's in mijn box op het moment. Ja, in deze game kun je echt heel veel verschillende Pokémon's vangen. Veel. Is Poison nou super effective op Psychic of andersom? Eén van de twee. Ik weet het ook nooit, jongen. Nee. Want ik zou denken... ik denk andersom. Want als je psychic bent, dan heb je groot brein. En als je groot brein hebt, dan kun je ziektes genezen. Zo. Mm-hmm. I mean... Ja... Dat zou een reden zijn. Oh nee. Deze Spoink doet een super goede aanval. Wat doet hij? Splash. Oh. Wat geloofde je me? Toen ik zei, hij doet een super goede aanval. Ja, ik dacht, hij doet iets van Psy Strike of zo. Hij doet wel Psy Wave. Dus dat is op zich wel gevaarlijk, omdat hij varieert in hoeveel damage hij doet. Dus je kunt niet goed berekenen. Maar hij gaat dood. Ben ik in Paddy veranderd? De Psoink? Ja. Zei ik? Ik draai het ook gewoon om. Of draait hij het andersom om? Nee, hij draait het andersom om. Toch? Ik denk het. Ik weet het even niet. Ik weet ook even niet waarom ik nu niet hier in moet waar ik naartoe moet, zeg maar. In kan waar ik naartoe moet. Dat stoort me een beetje. Ik weet niet. Oh, deze mag ik ook vangen. Ik kom een Absol tegen, by the way. Poison Sting, in de hoop dat hij eventjes Poison raakt. Volgens mij heeft Poison Sting best wel een hoge kans dat hij Poison raakt, dus dat zou chill zijn. Dat zou zeker chill zijn. Weet. Oké, dat deed wel heel veel damage. Ik denk dat ik eventjes ga switchen. Darmagio. Wacht even, het is een dark time, dus dan kan ik het beste King Alert inzetten, want fighting, dan doet dark niet zoveel. Kijk, ik weet wat dingen van Pokémon. De trots alleen, op Sander. Ja. Niet als het echt nodig is. Dat is het vooral. Laat die leren. Ik leer al zat, Absol. Waarvan?
van jou. Ah. Oh. True story, bro. Nou. Sander, je kan zo meteen een elektrische Pokémon vangen. Welke? Welke? Helioptile. Oh, ja. Ik mag vergeten dat die bestond, joh. Ondanks dat die wel in de Sword and Shield zit, maar... Oh, en Sandile kan je daar ook vangen. Oh, dat is Dark... Ground. Ground, toch? Mm-hmm. Ja, dat is op zich ook nog wel gunstig misschien. Ik mag hier... en ik mag trouwens Helioptile ook vangen, want het is een normal Pokémon. Ja, die mag iedereen vangen in het leven. Die een avatar ook doet. Dat klopt, ja. Ja, het is dat zo, ja. Zeker waar. Ga ik een Great Ball verspillen aan een Absol? Ik weet niet hoe hoog zijn catch rate is. Absol is wel een van de betere Pokémon's. En hij heeft in deze game een Mega Evolution. Mega, oh ja, klopt. 1, 2, 3. Ik kan tot 3 tellen, jee. En Absol ook. Want hij zit. Yes. Lekker bezig, pik. Nou hoop ik dat mijn Wespin een leveltje omhoog gaat. Ja, yes, dan krijgt hij eindelijk een Bug-type move. En dat vind ik wel poggers. Dus. Dat is fijn om te horen. Windshot gaat weg. Want daar hebben we niks aan in het leven. Dus. Ik heb een Absol. Dit is echt Pokémon. Ook heel leuk als je zo genoemd wordt. Als je hoe genoemd wordt? De Disaster Pokémon. Oh ja. Ik heb wel echt een goede naam voor deze Absol. Hoe gaat Absoluut. Mia vindt heel leuk volgens mij. Aan zijn reactie te horen. Welke naam moet ik op, jongen? Wat is dit voor dof? Je moet naar beneden. Oh. Ja, ik ga naar beneden op dit moment. Ik ben trots op jezelf. Ik weet niet of ik de goede beneden op ga, maar dat zien we wel. Oh, hier is ook weer gras. Dus. Heb je Bega nou wel? Nee, wel een Sengus en zijn Vipers. Viper mag ik niet, want dat is waarschijnlijk alleen poison. En Sengus... Die heeft wel een hoog attack, maar... Ik denk dat ik eventjes eerst ga healen. Of wacht totdat ik hem tegenkom zonder... zonder een hele groep aan Sengus. Boos te maken. Want ik ben hem toch niet van plan om direct te gaan gebruiken. Aangezien die alleen normal type is, als het goed is, dus... Ja, die is alleen normal type. Ik zag daar een pokeball, dus ik ging teruglopen, maar... Dat kan helemaal niet. Nee, dat klopt. Kijk je trouwens ook naar de Vlaamse molzanden? Ja, zeker. Ik ben trots op je. Wat vond je van de afgelopen aflevering? Ja, leuk. Echt heftig, hè? Ik vond echt vet dat ze zo'n basis hadden... Die basis hadden gevonden, zeg maar. Of de eerste aflevering, of... Nee, van de tweede. Zo, die basis met die garages. In die garageboxen. Oh, ja. Die. Ja, oké. Okay, ja, ik vat hem weer. Ja, de Vlaamse mol is wel heftig trouwens met uitgaan. Mm-hmm. Holy damn. Twee keer iemand eruit. Mm-hmm. De eerste keer bijna, de volgende keer direct. Yep. Ja, dat was wel heftig. Alleen ja, bij die eerste aflevering kwam er natuurlijk ook iemand bij. Dus ze moesten wel iets doen met twee. Ja, afval. Nee, ja, dat snap ik. Maar alsnog. Alsnog, het blijft heftig. En ik vond het echt wel grappig dat die Noah dus ook nog gewoon de mol kan zijn. Ja, klopt. Dat is inderdaad... Wat is dit? Morgen hop. Lol. Volgens mij ben ik nu letterlijk hop. Ben je letterlijk hop? Ja, ik ben aan het hoppen aangezien. Dat moet. Okay. Op een aantal stenen of zo. Oh ja, klopt. En dan kom ik bij een pokeball en dan... Oh, Leafstone! Nice.
Niet dat ik een Leaf Pokémon heb die daarmee evolueert, maar alsnog, leuk gevonden. Hoe ga ik nu weer terug? Waar moet ik dat hele end opnieuw? Oké, nee, leuk. Ik vind het wel mooi hoe de DS steeds zegt, of de 3DS emulator steeds zegt van hey, meet met all the players, terwijl volgens mij de online functie al lang van de 3DS af is. Of ja, is dat daar? Dat weet ik eigenlijk toch? Niet. Dat weet ik eigenlijk niet. 3DS niet, denk ik hoor. Oh. Ah, vandaar. Dus in principe zou je met deze emulator home op kunnen starten en dan kunnen traden ofzo? Zou dat kunnen? Want hier had je eerst Pokémon Bank, zeg maar. Alleen, okay. Je kan niet trainen met echte DS, alleen maar met emulators onder elkaar. Ah, oké. Okay. Helaas. Ik ben nu in een stadje. Oké, dan moet je dus eerst daar zo meteen naar beneden lopen en in een huisje gaan. Eigenlijk is het een wit huis en het is een soort fossielcentrum en dan aan de rechterkant in het stadje. Of in het huisje. Het lijkt wel op een wit huis. Staat er een Furfru binnen? Dat weet ik niet, maar het is... staat dat in deze hele game, dus dat is op zich... Het is zeg maar echt een moet soort... Moet ik dan naar boven of... Er is geen naar boven, zo te horen. Oké, nee, dan heb ik de verkeerde. Je bent er nog wel. Je komt echt in zo'n in een lab, zeg maar. Nee, dan zit ik fout. Het is zeg maar als je het stadje binnenkomt... Ik dacht dat je onder op die trap bedoelde, nee, joh. Nee. Alleen dat is helemaal niet zo. Oké, dan moet ik met de scientist praten. Nee. Nee, je moet aan de rechterkant in het huisje zijn. Rechterkant. Oh. Dat is ook wel een scientist. Dus in principe moest ik wel met een scientist praten. Ik bedoel, ik ga niet zeggen dat ik het goed deed, maar ik had het wel goed. Tuurlijk. Als jij het zegt. Ja, ik ben ook goed. Nou. Hey, ik heb maar 2 Pokémon verloren. Hoeveel heb jij er verloren in Omega Ruby en Alpha Sapphire? Ja, maar deze game is nog niet af. Dat is waar. Maar is er... Serieus, hoeveel heb je nu in deze game? 0. Ah, fuck. 0. Maar ik weet geen 0. Ik moet beter mijn best doen. Oké, en nu? Ik heb met ze gepraat en ik heb de dialoog niet gelezen. Oké, je moet naar buiten en dan rechts de route in, zeg maar. Dus eerst even je Pokémon healen. Oh, oké. Waarom staat er zo'n groot gebouw waar je niet in hoeft naast het Pokécenter? Wat? Ik zou echt verwacht dat zo'n gebouw... Daar moet je straks volgens mij ook in. Oh. Oké, nee, daar heb ik niks gezegd. Kom, misschien moet ik even een potion kopen. Dat hebben ze niet gehoord. Kun je dit eruit knippen? Nee. Dat kan helaas hater. Niet. Wat jammer nou. Hater. Hater, ik heb een kater. Wow. Je hebt er wel 4. 3. Ik heb 4 katten, maar 1 van is geen kater. Oké. Dus. Ja. Plus dan elk weekend nog 1. Leugens. Nee, ja, klopt. Ik drink niet. Dus. Ja. Oh, ik drukte op I om mijn bike te activeren, maar... Guess what? Ik heb geen bike. Hey. Heel slim weerstander. Ja. Spike's Passage. Holy damn. Is dit zo'n Rhyhorn waar ik wat van gehoord heb? Ja, en daar moet je op zitten. Ja, maar ik wil eraf. Nee, ik wil eraf. Oh, dat mag niet. Oké. Okay. Je mag op die spikes, maar kan je niet staan. Dan moet je op een Rhyhorn, zeg maar. Hé, je hebt gelijk. Jullie op tile. Ja. Dat klopt. Ja. Your attack. Oh, als je killed that beat drill, ik maak je af. Nee, dat doe ik niet. Ik
ik hou van je, maar... Maar deze evolueert met een Thunderstone, toch? Of met Sunstone. Trader? Met de Sunstone. Oké. Okay. Oh, dat wordt echt irritant om die te vinden. Oh, wacht, er is geen randomizer. Nee, niet killen, niet killen. Oh, dankjewel, dankjewel. Graag gedaan. Ik hou van mijn beatrail. Ik hou ook van mijn beatrails. We houden allemaal van onze beatrails. Ik denk dat een helioptaal wel met een, met zo'n, hoe heet het, te vangen kan zijn. Met zo'n pokeballetje. Ja. Ja, dat heb ik ook. Ja hoor. Ja hoor, het kan ook gewoon. Ja, nu wordt het wel lastig, want wie ga ik nu uit mijn team doen voor een electric type? Noem je team eens op, dan ga ik wel even zeggen wat ik eruit moet halen. Squirtle, Fennekin. Nee. Bunnelby. Froakie. Charmander. Exu. En Beedrill. Ik denk dat... Voor mij is het wel makkelijk. Ik denk dat ik wel weet welke ik eruit zou halen. Exu? Nee. Beedrill? Nee. Wat? Wie dan? Bunnelby. Ja, maar dan heb ik geen crown type meer. Ja, het is geven en nemen in het leven, Sander. En ik heb geen naam voor deze idioot. Ik ben slecht met namen. Noem me Pikachu. Nee, ik heb een beter. Kun je ook symbolen of zo? Ja, als het goed is wel. Wacht even. Ja. Ik weet al precies hoe ik hem ga noemen. En hoe ga je hem noemen? Wel... Nee, wacht even. Dat zie je in de opname. Wel. Ja, krijg toch alsjeblieft de Pinketeer. Oh. Zeg ik daar zat op? Nee, volgens mij niet. Mooi. Wat zei je hardop? Ik ga het niet herhalen. Ah, deze naam is wel moeite. Hoe ga ik zo'n... Oh ja, dat kan daar. Oké, ja. Jij denkt echt wat ik aan het doen ben waarschijnlijk. Ja. Yeah. Ja. En ik hoop dat ik het nu niet verneukt heb. Als ik deze naam heb verneukt, dan haat ik mezelf stiekem. Deed je dat niet al? Maar als het goed is, is hij goed. Als het goed is, Oh, ik kan hier niet verder. Oh, je moet op A drukken. Wow. Wat? Geniaal. Maar ik ga eventjes die Pokeball pakken. Doe dat maar eens. Nee, niet op die Rhydon. Ja. Yeah. En is het een X-Defense? Zoek daar nog al die moeite voor? Ja, daar deed je eigenlijk alle moeite voor, ja. Oh, oké. Nee, dan is het goed. Dan weet ik dat. Nee. Wat? Ik vind wel dat de besturing raar is of zo. Hij vindt de besturing weer raar. Ja, ik weet niet. Maar daar is ook een Pokeball. Ik moet hem toch hebben. Moet toch hebben. Ja. Ik ben Sander en ik kom uit Renten. Ik ben boer Sander en ik kom uit Trend en ik hou van disco. Ik ben geen boer, maar dat maakt niet uit. Hippopopopopopopopotas. Die mag ik niet vangen zeker, want dat is alleen ground. Dat klopt, ja. Sander knows his types. Ja, dat is kut. Dat is kut. Had ik al gezegd dat het kut was, toevallig? Nee, vind jij toevallig kut? Nee, zoiets zou ik nooit zeggen, gast. Hoe durf je mij zo framen, gast? Ja, echt. Sorry, man. Dus, ik ga de politie bellen. Doe maar. Oh, wacht, als je mij framed, dan word ik opgepakt. Nee, ik bel de politie wel niet.
Ik gun jou. Thanks, bruh. Thanks, bruh. Oeh, een escape rope. Ik ben gewoon heel lief. Even kijken. Ik mag zo meteen een fossiel kiezen. Heb je dat niet gehoord, dat laatste wat ik zei? Nee. Je reageerde ook al niet. Nee, wat zei je? Ik zei dat ik lief was. Sure. En daarna zei ik nog iets, maar dat heb je echt niet gehoord dus. Nee. Jongen. Dat ik niet lief was, zeker? Nee. Nee, dat was het niet. Hij was nog beter. Oké. Okay. Misschien dat ik het terug zie. Ja, oh, dat sowieso. Moet je goed opletten. Opletten. Hou nou op. Oké. Ik kan er ook niet aan doen, oké. Okay. Zo ben ik opgegroeid. Ik zit even te denken. Volgens mij mag ik geen enkele fossiel gebruiken. Dat is wel een beetje jammer. Hoezo? Je ijs... Oh ja, nee, dat mag niet. En... Tyrant is... Dark? Ja, volgens mij wel. Dus jij mag die wel... Of Dragon. Oh, Dragon, nee, ja. Hij is Dragon, ja. Ja. Die mag je ook gebruiken. Dus als ik die fossiel vind, alleen ik weet niet waar die is. Ja, die mag je bijna kiezen. Je mag gewoon kiezen, zo. Ja, maar dan doe ik dingetje weg. X you. Denk ik. Snap ik. Want ik vind Tyrant vetter. Snap ik. Moet je dat iets vechter is, misschien, maar... Ja, maar dan heb je ook nog een Rock Pokémon erbij, dus dat is wel slim. Dat ook. Oh, dan kan ik Ground ook wegdoen. Want Ground en Rock doen zowat hetzelfde. Dat is niet helemaal waar. In mijn ogen altijd. Ja, dat is ja niet... in mijn ogen dan. Wat is deze vrouw? Wat doet deze vrouw? Hallo, ik ben een trainer. Oh, ik word geheeld. Het is feest. Wat een droomgozer is. Zometeen kom je iemand van Team Flair tegen. Dan moet je op nee drukken in plaats van ja, anders kan je niet verder. Waarom doen ze dat? Om jou te kutten. Ik, vroeger deed ik altijd... Oh, is dit een... Dit is een dolf, hè? Wat? Je moet de groene kristallen volgen. Groen? Maar ja. Ik volg de blauwe. Ja, je moet gewoon... elke keer als je bij een afslag komt... kan je een groene kristal zien... en dan moet je die kant op lopen. Ik ben of echt totaal blind. Of ik ben totaal blind. Nee, ik zag hem. Ik zag hem zo net. Dat uiteindelijk. Ja, ik kan niks tegen hem doen. Good job. Ik ga wel braakvrouw. Of Iris inzetten. Kut, sorry. Braakvrouw? Weet ik het. Ja, ik wist niks beters. Maar ik had Iris toch gezegd, toen zei je dat je die ging doen. Nou. Ja. Je leugenares. Wacht, dual chop is een dragon type move? Wat? Ja, wist je dat niet? Nee, ik dacht een fighting type. Jij kan gewoon niet zoveel, Sander. Dat is eigenlijk het moraal van het verhaal. Dat wist al. Ja. Dat wist al. Als die Rhydon dus doorloopt, of Rhydon. Wacht, wat? Dan ben je minder ver dan ik. Oh ja, hier is de groene. Ik ben alweer terug aan het gaan. Oh nee, een afslag, maar ik zie weer een groene. Oh, goed gegokt. Ja. Wat? Ik zie ook nog helemaal geen Team Flare gast. Oh, weer zo'n Pokémon. Een Kangaskhan. Die is wel vet. Ik ga die wel proberen te vangen, denk ik. Zwin, Nidotje. Moet ik Eggju straks voorop zetten. Bite. Hoeveel doet dat? Oef. Niet genoeg. Heeft een Kangaskhan meer dan 40 HP? Ja. Ligt een beetje. Dat weet ik niet, maar wel. Ik denk wel meer, want Kangaskhan is best een bulky Pokémon. Dat denk ik dus ook. Oké, ik ga gewoon Dragon Rage.
hopen dat hij niet doodgaat. En als hij wel doodgaat, is mooi XP. Ah, hij mag eerst. We zijn bijna bij de tweede gym. Heel veel. Volgende aflevering, tweede gym. Oh, echt? Oh, ik dacht dat er veel meer ruimte tussen zat. Alhoewel... Weet je hoe fucking lang... Ja. Aflevering 2. Oké, nee, dan neem ik mijn woorden terug. Dit is aflevering 8. Oh ja, aflevering 7 was die van zo net. Ja. Ja. Pokeballetje. Ik denk niet dat die in de eerste pokebal gaat zitten, deze Kangaskhan. Maar weet je... Ik doe er niet moeilijk over. Nee, hij zit echt niet. Dus. Ik ben nu in de route waar ik ooit een keer een shiny fail heb gehad. Oeh. Auw. Ik deed zeg maar een hengeltje uitgooien. En toen kwam er opeens een shiny quillfish. En ik critte hem. Toen ging hij dood. Oh, maar dat is ook... Oh, dat is ook kut, man. Mm-hmm. Met crit. Oké. 1. Ah. Wingull, hoe durf je zo kut te zijn? Ja, Wingull, hoe dan? Hoe kun je? Jij vieze vuile bitch. 1, 2, 3. Heb je hem? Nee, niet. Daarvoor was die... Ja, maar dat kan ik niet verstaan. Dan... Hij verstaat geen... Nee, omdat je dat te hard doet waarschijnlijk. En dan pakt hij hem niet op. Oh, hij pakt... Oh. Nou, dan praat ik als super zacht. Nee, dat is niet leuk voor het video. Nee, gewoon praten kan ook gewoon. Het is net als als ik aan het streamen ben en ik vind de shiny en ik doe heel hard C. Dan pakt hij hem ook niet. Altijd als ik hem dan ga editen, heb ik te hard geroepen, zeg maar. En dan pakt hij hem niet op. Ja, dat is balen. Yup. Het wordt tijd dat deze Azurill een keer evolueert, man. Dat schiet echt niet op. Ik ben het wachten zat. Ik doe gewoon zo'n Great Ball. Zit hij niet in zo'n Great Ball? Very sad. Ik ga al mijn Great Balls verpesten. Mogelijk. Eén, twee, drie... Yes, ik heb hem. Ik ben trots op je, Sander. Ook. Waarom is mijn Ralts zo fucking slecht? Ik denk dat hij nu... Hij is dood, weet je hoe? Dit was best wel grappig. Mijn Ralts is dood gegaan. Oké, mijn Ralts die kan dus niks taken blijkbaar. Ik speel nu tegen een Psyduck en hij doet waterpuls. Die deed fucking veel damage. Ik raakte geconfused door die waterpuls. En ik hitte mezelf. Toen ging ik dood. Allemaal in één beurt. Weet je hoe die moeder van je hebt zo'n kangaroo in Winnie de Pooh. Hoe heet zij? Dat weet ik niet. Niet die kleine roe, alleen die moeder. Ik ga dit opzoeken. Ik ben dedicated. Ik denk dat die Vincent heet. Dat denk ik niet. Dat denk ik niet. Jammer. Winnie... Kangaroo. Heet die Roo? Nee, dat is dat kleine beestje. Heet Kanga. Die Kanga. Ah. Serieus. Okay. Ik wou dat net zeggen, gewoon op het feit omdat hij Roo heet. Oh ja. Oh wow, ik... What? Sander, ik ben echt teleurgesteld. Ik ben helemaal blown. Mind is blown. Dit is me dus als kind nooit opgevallen, hè? Ik ben echt teleurgesteld. Hé, hey, hij evolueert, terwijl ik het zei! Ja. Lol. Wat, Jan Hals? Of de nee, kanker? Nee. Hey, wat? Wie? Maar Azurill, ik zei net toch, want het wordt echt tijd dat die Azurill een keer evolueert. En de battle is over en evolueert. Hoe dan? Hoe ben jij zo goed in friendship? Ik zit altijd urenlang met friendship te kloten. Oh, Team Flair mannetje. Ik ben een Team Flair mannetje. Je hoeft met friendship helemaal niet zo heel veel te doen. Je moet hem gewoon in je team hebben en niet dood laten gaan.
Alleen het grote voordeel, je mag hem sowieso niet dood laten gaan. En wat heel erg belangrijk is, of heel erg belangrijk, het makkelijkste is als hij een laag level is. Omdat hij met elke keer dat hij level up gaat ook friendship krijgt, zeg maar. Ja. Dus het is veel moeilijker een Pokémon van level 60 friendship te geven dan een Pokémon van level 1. Ja. The more you know. Want dan gaat hij meestal altijd rond een level 20, 25 evolueert hij dan. Ja, precies. Ja, dat heb ik ook expres gedaan. Ik had een Riolu van level 60 in Sword. Ik denk, ja, dat is echt kut. Dus ik had hem gebreed, zodat ik een Riolu van level 1 kreeg. En ja, die fucking heb slim. Ik heel veel zitten. Ja, dat is gewoon fucking slim. Ja. Want dan doe je de 3 Pokémon's in de wild area doe je verslaan van level 60. En dan is hier iets van level 20 en evolueert die. Zoiets heb ik gedaan, ja. Maar Sander, ik ben dus wel weer een Pokémon kwijt. Of voor het eerst deze serie. Ah, dat vind ik best sneu. Ja, ik ook. Ook omdat het allemaal weer in één beurt ging. Omdat ik fucking veel damage kreeg. Ja. En mezelf hitte in Confusion om het nog even erger te maken. Ik denk wel dat Jordi zit te juichen. En mensen die juichen als er een Pokémon doodgaat. Echt, dat is zo zielig. Ja, vind ik ook. Oh. Wat moet ik nou weer tegen zo'n Shoebed doen? Ik weet wel dat als jouw ding af is, dat we dan de aflevering gaan beëindigen. Is goed. Daar neem ik genoeg mee. Dat is fijn. Dus ja, zeg jij maar wanneer je zover bent. Nou, Shoebed is bijna dood. Oh, ik denk een Dragon Rage kilt hem wel, maar net niet hoor. Wat een hater. De mensen in de aflevering zien ook dat ik niet normaal kan drinken. De mensen zien nu ook dat ik wel normaal drink. Met mijn pinkie omhoog volgens mij. Zo. Zelfs. Classy. Nou ja, ik was niet heel erg omhoog, maar wel een beetje. Een beetje. Nou, om het echt goed te doen. Win die battle nou eens. Kijk. Ja, ik heb wel gewonnen. Oh, hè? Echt net toen jij het zei. Wat... Het werd ook een keer tijd. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vond je dit nou een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Helaas ben ik net de Pokémon kwijtgeraakt. Omdat ik er weer niks aan kon doen. Daar kan ik het altijd zo slecht tegen. Hè? Bedankt voor het kijken. Adios. Vergeet niet op Sanders kanaal te abonneren. Ik ben echt teleurgesteld als je dat nou nog niet hebt gedaan. Bedankt voor het kijken. Adios. Amigos.